Kwekkerinnetjes en kuurkupjes. Ik zal het maar zeggen, 3 keer 11 en 7 is er vandaag geworden. Zoals Sjaak zei, UB40. Maar het is eenmaal zo. 13 januari, Bontje aovindj en dan ben ik ook jullie. Maar daar zit ik er net voor gekomen. Heel hartelijk welkom, net keur, weer met zoveel man die naar onze kwekkertepool zit gekomen. Een speciaal woord van welkom aan onze prins René. De eerste die deze avond nog aan de wildwestbal en een stukje prinsenbal nog met ons samen geeft. En dan Joanne, oh hij wil er niet vanaf, maar dat is allemaal met die prinsen, die willen nog meer de weg. Ook een welkom aan onze prinsenkapel die u dadelijk en tussen die stukjes door een zo'n stukje muziek speelt. Onder leiding van Ron Knumpjes, ook welkom en zo dat je ook allemaal hier zit. Dan een klein dingetje, zult je wel al gehoord hebben over de vastelavondsindeling hier en daar werkelijk gefluisterd. Vooral na de prinsenbal, de dag daarna is de prinsenreceptie genuits. Van 2 tot 4 is iedereen welkom om de nieuwe prins weer met deze week neer. Je kan dan een eindje komen geven. En daarna is het traditionele prinsenwiel waar ook iedereen naartoe kan. Dan met de vastelavond. Vastelavondzondag, na de optocht, trekken we hier allemaal de zaal in. Kunnen we ons amuseren, toet zolang we voor willen, toet voor kapot meug zijn, heet dat. We hebben een discotheek. De kuurkupjes, die zijn dan ook hartelijk welkom. Op de avond is in de kant niks. Maar hier in de zaal is het dan helemaal te doen. Daar zit je ook allemaal heel hartelijk voorgenomen. En carnavalsmaandag, vastelavondsmaandag, weer een feutje gemaakt. Vastelavondsmaandag en dinsdag, dan is het eigenlijk als vanouds. De kuurkupjes zitten dan weer met in hun kuurkupjes, zon zeggen ze dan. En vuren hier in de zaal met het orkest van Amor. Voor heb ik het anders, misschien is dat ook wel leuk om dat mee te maken. Dat was eigenlijk wat ik te zeggen heb. De prinsenkapel speelt nog een stukje en dan kunnen we beginnen met de eerste artiest.
met het eerste optreden van deze Bontje aovindj. En we hebben een artiest uitgenodigd, een artieste uitgenodigd van de liedjesavond in Zwamen. Het heeft al een keer of 6 net gedaan. Een stuk 4 keer. Tweede geworden. Dit jaar is het ook tweede geworden. We hebben een beetje uitgenodigd van Lados die op de Boekenlau in Zeuren wie zo'n naartoe kan zingen. De dirigent van de harmonie. Die was al heel onder de indruk daarvan. En ik wil de Prinsenkapel verzoeken voor een buitenmans. Voor Ikke, Mikke en mijn trekboeien. Kwekkerinnetjes, maar ja, het heeft me gevraagd om de liedjes aan te kondigen en dat wil ik heel graag doen. Het begint met een stukje van Siegfried en de Draak. Ich hab het mal von hören sagen, wie schon het hier doch früher was. Mit ein Örtchen und Luft, für ein knappje wie de Baas. De tante Bett kost men toen lezen, ook werden dan nog toesgeslag. Het verke ging daar op een eigen, meneer bestoor en overgebracht. Ik haal van dich mijn liefste zwanger, daarom zing ik gedicht het lied. Ik haal van dich mijn liefste zwanger, en ik vergeet het wil ik niet. Du bist en bist mijn liefste zwanger, waar ik ook ben, waar ik ook woon. Du bist en blijft mijn liefste zwanger, mijn zwanger, ook wat bist du schon. Hoe is de tijd van toen gebleven? Wat is er met ons dorp gebeurd? Het gooien is al lang verdreven, de zwavelvlak die is verkleurd. Maar ondanks de modernisering heb ik mijn hart aan dich verwant. Verstoplicht al nu riolering, ik haal van dich mijn zwamerland. Du bist en blijft mijn liefste zwanger, daarom zing ik voor dich dit lied. Du bist en blijft mijn liefste zwanger, nee ik vergeten wil ik niet. Du bist en blijft mijn liefste zwanger, waar ik ook ben, waar ik ook woon. Du bist en blijft mijn liefste zwanger, mijn zwanger, ook wat bist du schon. Wat motto van de toekomst wäre, kunt meekomen met ooit van die brak. De mans nu jagen die op bergen, de vrouw nu weer een rete rak. De regenboog de in verkleuren, noemt hij van boven zien besloot. Wat ons ook mogen gebeuren, men kunt ook op de borststraat doet. Du bist en blijft mijn liefste zwanger, daarom zing ik voor dich dit lied. Du bist en blijft mijn liefste zwanger, nee ik vergeten wil ik niet.
Du bist ein bisschen mein liebste Schwärme, weil ich auch bin, wo ich auch wohn. Du bist ein bisschen mein liebste Schwärme, mein Schwärme, und was bist du schon? Du bist ein bisschen mein liebste Schwärme, darum sing ich für dich das Lied. Du bist ein bisschen mein liebste Schwärme, ne, dich verkehrte will ich nicht. Du bist ein bisschen mein liebste Schwärme, weil ich auch bin, wo ich auch wohn. Du bist ein bisschen mein liebste Schwärme, mein Schwärme, und was bist du schon? Ja, het knikt weer naar mij. Ik vind het toch wel eens schoon als je juicht bent aan een meisje knikt naar ik. Maar... Nou, dat eerste stukje van Siegfried en de Draak hebben we het Mariat uitgekozen Na Na Na. Heel makkelijk refrein, want het gaat zo. Na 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 na. Om 8 uur naar bed. Pap en mam stopten ons lekker in. En verzongen met het ganse gezin. Na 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 na. Van de pret, want dan werd er weer een poet gemaakt. 15 kinderen en toch ging dat door. En dan zongen we allemaal in koor. Na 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 na. Niet ideaal. Het spiraal of anaal, de pil of condoom. Hier gaat van alsjeblieft mijn geraas. Ook al mocht dat dan niet van de paus. Na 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 Het is er nog een keer. Maar het derde stukje, muziekstukje van Mariat is De Laatste Wals. Daar is het een drama op een liedjesavond tweede met geworden. Ik vond persoonlijk het hij moeten winnen, maar waar ben ik? Ik zat in drama in de jury, maar misschien vragen ze mij nog een keer. Mariat met De Laatste Wals. Zag hij en hoe hij
Maar ja, geweldig zo'n stukjes wat je voor ons gebracht hebt van ik, Mietje en mijn trekbuur. Ik ken nog niet zo'n als een ding op een rug en dadelijk de kruk onder de arm en terug. Maar we verlaten dich natuurlijk niet gewoon als meidje hier op de bühne. Is het altijd bij ons gebruikelijk dat er een bloemje bij komt en onze prins René, de eerste, de hele bloemje voor dich en dat wil ik nog geven. Dat was ik, Mieke en mijn trekbuur. Buitenmans, voor mij. Zoals je misschien al hier nog gehoord hebt, hebben we een lidbiederraad van 11. Dat is al 33 jaar erbij. Heel veel langer dan ik, want ik kom net kijken. Maar dat is er al 33 jaar bij. En dat was voor de vereniging een aanleiding, een heel zekere, zo'n aanleiding om voor Wout een medaille aan te vragen bij de BCL. En dat is dan gebruikelijk, zo'n medaille werd ook uitgereikt. En dat gaat nu gebeuren. En ik wil verzoeken om eerst ons schademeidje Els naar boven te halen. Dat verdammen hier hebben, dat is dat er niet meer kan gebeuren. Even aan de buitenmans voor Colette om even Els naar boven te halen. Nu hebben we Eldogie en wat is nu zonde om nu die afgevaardigden van de BCL naar boven te halen. En dat komt ook uiteraard met een echte Boekeltse buitenmars. Wat is dat hier toch in de zaal? Dat is niet te geloven. Zo te zien heb je een prachtige avond. En dat zal niet eens de laatste avond zo zien van dit soort en zeker ook niet de allereerste. Hier heb ik hier prima neergezet en ik hoor dat het een geweldige ambiance is en zo moet dat doorgaan. De rijen dat veel van de BCL nu dus avond hier zien, dat is natuurlijk niet zomaar gek, maar dat is gewoon dat we weten dat je een geweldige jubilaris hierbij hebt. En dan moet ik me het groot zwart boog, in dit geval is dat het windboog erbij halen. En ik kijk met zijn recht in de ogen, want ik weet dat ik moet kallen tegen boven bij. En ik heb gehoord en ik heb gelezen en ik heb gezien dat er een winst is die binnen de gemeenschap van de Reuver geweldig veel van de Reuver. Oh God, dan komt ze zien wie de fouten in de wereld komen. Ik begin gans van vuur af aan. Vind je het cool? Heb je tenminste gaat te zeggen dus nog een. Ik begin op nu. We zijn hier om boven bij en de winst in het verenigingsleven van de Boekhoel. Geweldig! Wat doe ik daarvan? Geweldig veel voorstel. Dank je, dank je. Die in het verenigingsleven geweldig veel voorstel. Hij is 33 jaar lid
En daarvan 22 jaar, meer dan 22 jaar, penningmeester, secretaris penningmeester van een vereniging. En dan kon je je voorstellen wat aan zijn ogen allemaal voorbij is gegaan. Het is een mens die altijd steekt voor zijn zaken. En als penningmeester van de Kwekkerte, toen op een laatste cent erop ligt. Ik heb gehoord en gelezen dat het een neigen is. En dat zijn de beste die ze kon hebben. Dat zit erop bij een boek op een haverkist en de centen bijeenhaaien. Dat heb je goed gedaan. Het is niet alleen een mens die op een boekkoel middenuit aan het vastelavondsleven. Het is ook een mens die middenuit aan de muziek. En niet alleen zit zijn zoon achter bij de Prinsenkapel en is zijn dochter een dansmarietje. Dat is op zich ook al heel goed. Hij zelf zit in het bestuur van de muziek. En daarneven is er ook nog bij een aantal dingen die te maken hebben met de opleiding van de jeugd. Als geheel kan het niet anders zien, Wout en zes toe een geweldige mensbus. Bij de boeken, de mensen van de boekhoel. En dat ze heel erg verdiend op zes toe van de BCL-hoed een hommage inkrijgt. En er was natuurlijk niet de inzichtste die dat werk heeft gedaan. Want iedere avond steekt even achter dich, die dan samen met dich de problemen doorkant. Dat doen we allemaal. En ik kan me voorstellen dat in die 33 jaar, van 22 jaar, meer dan 22 jaar, de centen bewaken en de schrift er allemaal bij haaien, dat er een geweldige steun bij aanwezig is geweest. En ik denk Ellie dat je dat gedaan hebt. En dat heb ze geweldig gedaan. Ik zou zeggen, dames en heren, zo, vind je neer. De BCL, dames en heren, dat weet je hier, dat is een vereniging die zich ervoor inzet om de vastelavond in gans Limburg zo te maken dat iedereen zich daar op een geweldige manier wie op zijn gemaakt voelt. Maar ook dat we het gevoel hebben dat we allemaal samen hetzelfde feest vieren, heeft besloten om Bout bij gelegenheid van een 33 jaar lid zien van de Kwekkerte een onderscheiding aan te bieden en die werd hem nu overhandigd door Chris. Zal moeten weren, dat kunt je horen in de oorkonde die Wim van Moofferdug nu voor zal lezen. Die deze prachtige onderscheiding hoort natuurlijk ook een oorkonde. De oorkonde is als volgt. De Bond van Carnavalsvereniging Limburg BCA. Oorkonde. 3x11 jaar. Oetje Rijk en Wouterbie, hoe die behoort de bondsonderscheiding voor de kinderlijkheid en waardering voor de inzet voor de Limburgse vastelavond. Oezerijk op 18/2/1996. En omdat dat natuurlijk de geweldige gebeurtenis van deze avond is, moet ik nu vragen of de bloemen uit de achtergrond willen komen. Ja, dat zijn de bloemen voor Ellie. Daar hoort één deel bij en daar moet ik u voor verzoeken, dames en heren, om dat altijd heel serieus met ons allemaal mee te doen. Dan moet ik u vervolgen of u alsjeblieft van uw zetels wilt verheffen. En dan zullen we ter gelegenheid van deze onderscheiding samen zingen het Limburgs volkslied. Ik weet niet of de kapel dat vooraf durft. Ik zie Jo knikken. Eerste kapel.
BCL, die vereniging van tientallen, ik geloof 130 aangesloten vastelovensverenigingen binnen Limburg, moet ik u een zalige vastelovend wensen. En ik weet zeker dat u dat zal lukken onder leiding van Prins René en Volks Hart. En natuurlijk in dit geval met de ommarchering van Wout en Els. Dank u en een plezierige avond. Beste afgevaardigden van de BCL, schoon dat je hier naar ons gekomen zit. Ik denk ook wel dat je heel veel op het programma hebt staan, dat je er het een en tang doorheen gooit. Maar het zij u vergeven. Het de meesterlijk vroeger geleerd. Schoon dat je hier zit geweest. Geweldig. En ik wil van hier, van mij goed ogen, Wout en Els, heel hartelijk proficiat mensen met zo'n schoon onderscheiding. En ik wil nu de Prinsenkapel vragen om de buitenmans voor de afgevaardigden van de BCL. Heel hartelijk bedankt. Een bijzondere onderbreking op deze Bontje aovindj willen we nu verder gaan. We hebben een artiest uitgenodigd voor hier bij ons op de boeken op te treden. En wat wilde nu? Een verrassing. De tweede op de Limburgse buitenkampioenschappen. Hij is tweede geworden. Hij staat daarachter aan de deuren klaar gereed. En we willen met de buitenmans hier de bal verhalen. Joep Joosten als werkersboer. Is dat hier? Hoe een wagen met varkens is omgekipt. Maar dat zijn nog geen van mij. Want die van mij, ja, je geen mensen. Vanmorgen is mij nog een wagen met varkens omgekipt. En die varkens die ren je alle kanten op. Ja, dat worden echte straatvarken. En ik me lachen ermee. Zegt de politieman tegen mij. Moest u er ook nog met lachen? Ik zeg, ja joh, die varken weten toch niet hoe ze her moeten. Want ik heb de vrouw geprezen. Oplaaien, zegt dat. Ik zeg, maar een ware paard. De beren bij de beren. En de zeugen bij de zeugen. Gewoon maar zeggen, hoe kan ik dat dan zien? Ik zeg, ja, dan pak ze er geen mee. Vreet hij op. Dan is het een bier. Gooit ze hierop. Dan is het een wagen. Zien we door die varkens bijeen en lieven. Geef ze een bier, een zeugenkusje aan een achterkant. Precies op die CD. Ik zeg tegen mijn vrouw, kies toch, dat doe ik vanavond, joh. Oh, zegt hij, dat moet ze zelf weten. Dat zijn die varken. Ja, want
Want ik was op weg naar de varkensmarkt. Ik kom er aan op die varkensmarkt. En hoe loop ik mij tegenaan? Op een varkensmarkt? Tegen een... Ik zeg tegen de Bruus. Daar hebben ze Schwein gehad. En een opschepper met dat woord. Daar zag ik, hebben een fabriek in Noord-Duitsland. Nee? Ik zeg ja, dat niet. Daar gaan aan de ene Seite die Schweine rein, ne? Und kommen an der anderen Seite die Hamburger raus, ne? Ich sag, ja, dat niet. Ich sag, maar dat is er niet. Ik heb een fabriek in Zuid-Nederland. Ja. Er gaan aan de ene kant je varkens erin. Ja. Kunt aan de andere kant die worst roet. Ja. Is die worst niet zo? Geef die terug in de machine in, komen dan daar weer de varkens in. Zet het Bruus tegen mij. Het had 4 beinen. En ik stinkt. Ik zeg, dat weet ik niet. Ja, zegt hij. Doe en dein broeder. Een uur daarna kom ik door zo'n varkenskop tegen. Ik zeg, van achteren. Het heeft 4 puur. En het stinkt. Wat zegt hij, dat weet ik niet. Ik zeg, ik heb mijn broer. Ik ried er van die varkens, maar ja, komt je van achteren achter mij aangereden. Joep, joep. Ik zeg, ja, wat is? Heb zo in een wagen met varkens weg, zullen je? Ik zeg, nee, wieso? Best een draad gevallen. Maar dan dacht ik, dat ook niet met. Moest u op een terugweg, en ik ben schoonmoeder opgenomen. Van het kine. Komt hij naar de boet met een varken aan toe. Ik zeg, nee, je hoort hem met kine. Ja, zegt dat varken. We reden door op Hoezaan. Komen we even in weg met allemaal varkens erin. Zeg mijn schoonmoeder tegen mij. Joep, kies daar die varken die lachen tegen die. Dat zou een familie zijn. Die zegt, ja, dat klopt. Maar we waren allemaal aangetrouwd. Want les aan ben ik nog een keer naar Engeland geweest. En heb ik me toch een Engelse bier gekocht. Maar dat deed niks. Ik de viers gebeld. Kreeg iets op pillen voor. Maar dan weet die de bier nog niks. Ik weer gebeld. Zet de viers tegen mij. Welke pillen op zich uit? Ik zeg, ja, die eten wij niet. Maar die smoken op peppermunt. Toen bleek dat een Engelse bier niet voldeed. Waar staat er een met links die schroeven op? Maar ik had het kunnen weten. Daar had je een pleitje achterop. GB. Geen bier. Ja, en toen heb ik mijn gewild varken gekocht. Want mijn vrouw zei nog tegen mij, joh, maar Joep, wat moest ik met een wild varken? Ik zeg, ja, dat kruipt zich met een taam. En dan krijg ik tamelijk een wild varken. Want ik weet nog wie die zeug was bakken. Heb ik door daar bij in de stal gelegen. Ik zeg tegen mijn vrouw, snap zo dat nu dat die zeug niet wil bakken? Ja, zegt ze, vindt ze dat gek? Als die dingen om die rode lamp ziet liggen, dan meent die zeug dat ze nog gebakt heeft. Maar wie die varken geboren werden, het één varken nog schoner als het andere. En allemaal hetzelfde gezicht. Toen zei mijn vrouw, die varken die lieken precies op Mari. Ik zeg, sst, wat is stil, dat is een belediging. Wieso, zei ze? Die varken die verstaan mij toch niet?
En wat vraagt hij eigenlijk? Ik zeg alles wat ze vinden. En als die dan niks vinden, ik zeg ja, dan vragen ze gaan anders. Want dan belde mijn buurman nog op en hij zei, Joep, wat moeten die varken van die? Wie mee in een hof? Ik zeg ja, dat weet je nog niet. Ik ben in de buurmannen en geen waarzegger. Maar dan dacht ik nog eigenlijk nodig. Toen had je dat varken van mij die griep. En ik zei, ik zeg, wat geeft zo die varken van die als die griep hebben? Oh, zegt er. Dan geef ik die een paar cognacjes. Ik met dat varken, die vuur naar de café hier, dat varken aan de vet gezet in. Dat beestje schoon bij een inventaris. Ik zeg, jongens, 2 cognacjes. Dan zit hij er neer en zegt daar. Dat is de eerste keer dat ik geen varken aan mijn vet heb zitten. Ja, zit dat varken. En met zo'n bediening ook de laatste keer. Maar s'morgens loopt dat varken met de raaien omhoog. En ik druk me in de buurman. Ik zeg dat varken, dat is niet kapot gegaan dat ik een jacht. Wat zit er toevallig? Dat van mij toen ook. Maar toen moest ik wel een museum hebben. Dus we lopen bij hem naar de stallen. En dat was lachen gierenbrullen op. Loopt er een varken. Met een houten poort. Onder in die gierput. Ik zeg, wat is dat? Ja, zegt er. Dat heeft vandaag in de worst om 3 dag. Ik buk me voor dat varken roept al in. Vet niet door de jas in die gierput. Ik schud me tegen hem op met dat wannerstek. Zegt er, joh, maar Joep, de jas met dat mes verschot. Dat kind zou die toch niet meer aan doen? Ik zeg, ja, dat weet ik ook. Maar dan zitten mijn boterhammen nog in. Ik zeg, maar wat moesten we met dat varken hebben? 50 gulden hebben. U zegt 50 gulden. Toch niet voor een varken met een houten poort? Ja, zei dan, wat is dat voor nodig? Voor te fokken? Of voor te tapdansen? En toen heb ik me dat varken gekocht. En direct weer doorverkocht aan een circus. Want les aan ben ik nog een keer naar dat circus heen geweest. En daar geeft een gordijn op. En daar steekt het varken. We kijken ons aan. Oog in oog. Die kun je op me gaan rennen. Vlug me om mijn nak. En biedt die paardenloer van de kop af. En hoe vermoeden ze dat er een ander varken is geweest. Want ook met werelddieren dan. Maak ik met die varkens altijd in de schoen en dag van. Dit jaar ben ik met haar naar de Janse baggerwend daar geweest. Dat ging niet tot eraan. Wie bureau deze? Niet normaal. Daarna heb ik ze in een busje gezet van Guus Bagger. En zijn we naar zee gegaan. We komen er aan die zee. Steekt een bordje. Zeeweg. Zeg tegen die varken, deugt niets. Dan gaan we naar de duinen. Wij naar die duinen neer. Die varken mestnaad. Komen we naar die duinen aan, steekt een bordje. Duin dicht. Zeg tegen die varken, deugt niets. Dan gaan we terug naar het strandje. Dan kunnen we ons toch echt gaan winkelen. We komen op dat strandje aan. Steekt toch een bordje. Strandweg. En die varken die beginnen op te kijken. Ja, van een omega. Dat Christen van die zie je nog. Die zegt dat jongens even een auto weken in een restaurant. En wat denk je wat daar stond? Nee, dat was op. Maar wie met die menukaart pakken, stond er wel. Dagmenu. Maar nu, ik wist al vroeg het verschil tussen een bier en een zeug. Maar in deze tijd, met dit mesdubbelshot, kon er veel Limburgse boerenbedrijven kapot. Maar één ding moet ik toch nog even aan die kwijt. Daarvan kreeg ik nog zelfs de... Nee, dat is moet die. Schoon het afgelopen nou.
Sean is toen hier bij ons gekomen, ook nog die Sean tweede plaats van gisteren. Ik zag wel toen ze opkwam, staan er veel klantjes in de zaal zitten en moest al met kens handelen hoor. Sean is hier was geweest en we willen zich niet weg laten gaan, omdat ze de tweede plaats hadden. Misschien de vorig jaar de eerste plaats, wie weet. Hij bleef over de zetel met die werken. En ze er maar niet op die cd-kus, want dat ligt me niet zo smakelijk. Maar voilà. Prins René, die heeft nu al een bloempje verlicht. Heel hartelijk bedankt, dat is toen hier was. Optreden van Gekkeboren. Gekkeboren, geen een show, hebben ze me gezegd. Maar ze willen eerst maar even de voeters moeten zetten. Ik wil de prinsen wel verzoeken om aan de puntenmars voor Gekkeboren. Dat is altijd hetzelfde liedje. Als we nog zo moeten, dan zijn die man niet de eerste keer hadden die niet weg. Nu weet ik ook wel niet hoe ze zich verstopt hebben. Altijd is het hetzelfde liedje. Maar ik zou ze wel zoeken, ik vind ze wel. Meneer Knobie, draait je maar de plekken en tussen die kon ik die zoeken.
Hé, Heintje en Wilma, hoe zijn die nu weer? Juffrouw, Wilma moest naar de dokter toe, dat hij pijn aan de kaken. Van het kaken. En Heintje daar? Heintje, moet je kijken, de kant halen. Kijk maar, dat is iets spoortjes. Heintje? Goedemorgen, Heintje. Waarom ben ze vandaag weer te laat? Wat heb ze nu weer voor een smoesje? Ik heb geen smoesje, juffrouw. Ik heb eerst naar die jongens gezocht. En toen moest ik nog met de geit naar de boek. Ga je die vader dat dan niet even kunnen doen? Even. Dat is zomaar niet even, juf. En je begrijpt er ook wel dat de boek dit nog altijd zelf moet doen. Laat ik nu maar aan het slot zitten. Dan gaan we met de taalles beginnen. Wem van u werd opletten wat het spreekwoord eerlijkheid door het land betekent? Ik, juffrouw. En zeg het maar eens. Ja, juffrouw, dat zal ik u gaan zeggen. Als ik dat huiswerk van Berkje overschreef, dan moet dat vlot met klaar. Als ik dat zelf moet doen, dan doet het veel langer. Eerlijkheid door het land. Juf, ik ken ook een spreekwoordje, een seksspreekwoordje. Een wat? Een seksspreekwoordje. En dat wil ze hier gaan zeggen. Maar dan moest toch heel vlot zijn. Van mam zien eiken en pap zien zuidje, kreeg ik over 9 maanden een speelkameraadje. Ook wel voor de dikke zeker. Goedje, Ja, juf. kent u het woord en spreekwoord uit gaan beelden? Op het bord, juf. Op het woord. Ja, ik denk dat dat wel een keer. Bontje, Ja, ik kan wel geen tekenen. Wat is dit? Goedje, wat betekent dat pupje er in de hoek van het bord? Dat pupje, juf. Dat is juf. Ik hè? En wat heb ik dan met een spreekwoord te maken? Je snapt ook niks, hè. Dat betekent één ongeluk zit in een kleine huisje. Maar Janneke, kent u dat beter? Ik zal het proberen, juf. Je moest niet eten. Moest niet eten. Oh, dat vind ik tekenen. En waar moet dat dan wel in dit vuurtje? Dat allemaal pupje, juf, dat is wielke. Ja, en wat heeft Wielke dan met een spreekwoord te maken? Dat betekent één ongeluk, dat komt toch nooit alleen. We gaan nu weer anders doen. We gaan werkwoorden vervoegen. Oei, dat is moeilijk, werkwoorden vervoeren. Nee, dat is niet zo moeilijk. Dan geef je om de beurt een voorbeeld en dan eerst de tegenwoordige tijd. En dan de verleden tijd. En dan de voltooid verleden tijd. Ja, een vinger moet ernaast. Begin wel eens met waterpas. pas. Ik water de pas. Ik heb pas gewaad. Maar ja, onderbreken. Onderbreken. Ik breek honger. Ik braak de honger. Ik heb alles ondergebraakt. Het komt van slokken. Werken. Scheten. Shit. Wat is shit? Ik heb alles overgescheten. Ruudje. Badmintonnen. Badmintonnen? Ik badminton. Ik min de badton. Ik heb bad in de ton, je min. Henk, kent u dan nog een fatsoenlijke zeggen? Pingpongen. Pingpongen. Ik pingpong.
Ik pong de ping. Ik heb met mijn pongelige pingels. Nou weet je wel, joh. Even de pauze. Kijk maar hoe de party weer begint te vreten. Dat is zo diep, ja, maar ik zit er toch niets van. Nee, niets. En ik helemaal zelf op. Samen spelen. Ik ben in een dikke party, daar weer ik met je pas. Ik zie wat straks in je honger, ja, dat ligt nog echt geen mes. Dan lieg ik maar weer honger, maar als ik strak toe zit, dan ga ik aan de keukjes en dan eet ik zakken chips. Chips. Haha, wat straks gedaan is dit. Voor het zelf niet veel vetter, maar wat straks is nog vetter, ja, wat straks is nog vetter dan de vet. Ik haak zo keer een jukske, ik heb nog nooit gevriend. Ik die nog straks gedaan wil vliegen, maar dat is nog niet mijn vriend. Ik snap die jukskes niet, ik ben het volle pond. Ik dacht dat jongens hielden van zo'n lekker rondje kontje. Haha, wat straks gedaan is dit. Voor zijn zelf niet veel vetter, maar wat straks is nog vetter, ja, wat straks is nog vetter dan de vet. Ik moet toch echt gaan lienen, ik denk vast dat ik dat ken. De Igor straks je weet de vunder, ja, dat ben je zo'n gedaan. Zo voel ik me weer heerlijk en als ik naar die kijk, dan voel ik me zo lekker en ben ik ontzettend riek. Haha, wat straks is doen. Voor zijn zelf doet veel vetter, maar wat straks is nog vetter. Jo, ik ben nu stukken netter. Lekker puk. Lekker puk. Zo, dan beginnen we na de pauze maar eens met rekenen. Rekenen? Wat in de zever? Afstrekken, dat ken ik al. Daarom ben ik zo, dat ben ik nog wel niet ongeveer. Jantje, Ja, ja. het zal er veel werken in het vuur om worden dat rekenen zo belangrijk is. Dan moest je eens naar het bord gaan. Dan geef ik je een som. Dan moest je de uitkomst opschrijven. Let goed op. Nu krijgt van Vos Harry één hondje. Nou, En de volgende dag krijgt ze er van je van Mientje nog één. Wie lijkt u? Zijn de kakker van de milieu. Wie van hun hebt u dan? Drie juffrouw. Nee, Jantje, 2. Nee, juffrouw, 3 voor hij wat doen ze alleen. Wat nu dan? Weet je wat? We gaan maar eens gaan een spanning doen. Ja. Kom hier, tot ben ik wel vuur. Ga door, ga door. We gaan om de beurt een liedje zingen. Zelf zal ik beginnen. Het zal geen werden. Oh, wo schon sind sie wenig Kinder. Oh, wo schon geht het niet goed. Maar er is geen opgevonden bij de buren
wat zingen over die miljoen die ze hier ook nog gaan horen. Maar ik ken het zingen. Probeer het toch maar. 24 hoezen. 24 hoezen. 24 hoezen verweg. Ja, joh. Ik ken een liedje over van de boekelsdienst. Die zich overal met mee te moeten bemoeien. En het heeft nog rood uit ook nog. Mocht je dat zingen? Jo. In ieder club zit eindige. Die probeert zich ertussen te wringen. Maar er zit toch niemand om te springen. Hij doet zijn best, hij meent het goed. Maar wat er duidt is niet altijd even chic. Ja, hij is soms lastig van het dier. De goeie mop in deze zin. Teken, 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 hou de pin erin. Henkie! Hoe is toe voor zingen? Voor de bus, juffrouw. Toch niet het liedje van busje komt zo, Ken ik niet, juffrouw. Niet? Gelukkig. Die bus financier ik nog. Buschauffeur, kan niets doen nog. Ja, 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 meneer, verrieën nou. ja, ja, Ik heb mijn fietsje laten staan en ben met de bus gegaan. ja, ja. En dat is straks gedaan. Juffrouw, Ja? ik ken er nog eens. Kennst du dat nog eens? Ja, juffrouw, dat gele brood, dat heb ik eerst jaar teruggemaakt. Voor mij? Ja. Dat was Mooi dat. gaat zingen, ja. Ja, voor de klas natuurlijk. Ja, dat wil ik maar, daar voor de groene doen. Ja, voor de groene, Ja. dat iedereen het goed wil. Natuurlijk. Doet je dan allemaal met die muziekinstrumentjes die gaat metgevallen? Morgen, 8:30 was. Ik moet naar school, maar de eerste klas
kwam niks van terecht. Niks. 27. We hebben een poes bloemen te weinig voor die jup. Kijk je maar, schoon dat je hier was. Ik denk die komen in de voedingsbak. Maar ik zag Henk daar flink een appel in gooien. Ik hoop dat er niemand geraakt heeft, maar schoon dat je weer hier bij ons was. Op deze Bontje avond. Verrijken op u, altijd. En zoals gewoonlijk, kom ik ook niet zo weg, want we hebben een paar meisjes erbij. Nu komen die bloemen. Maar ik heb weer het goed gemaakt, die voor die deel met die anderen. Hier voor die deel met die andere twee. Wie Prins René, die geeft die echte meisjes een bleuk in. Kijk je maar, heel hartelijk bedankt dat je op deze Bontje avond weer hebt willen optreden. Buitenmars, voor gekke morgen. We zijn weer toegekomen aan een volgende gast die wat vrienden boven willen horen. Boekels talent. En als ze talent opleut op de boekel, moest ze dat ook hier naartoe laten komen, hier op die, hij wil in die buurt. Hij staat daar klaar voor. Keubers van de boekel. En de buitenwas van Keubers. Alleen de naam wist er niet wat er moet geven. Want voor hij al een bloemkjulke, spoetig gezichtske, rood muisje. En mij willen ze kappers laten eten, maar ik ga geen witte haar. En zodoende was ik Keubers. Nee, ik zeg wie verder op die soort. Zo gauw als ik in de luier gewerkt had, dan moest ik al te lachen. En dan wist mijn vader dat de moeder moest roepen voor mij te verscheuning. Nee, ik zeg 2 dagen daarna zat ik ook weer op je schoot. En toen bleef ik aan het lachen, zeg. En hij vader in de gaten en het moeder niet vergeten was de luier om te doen. Nee, en op school, zeg, wat was ik toch slim, zeg. Zei het muffelzak tegen mij. Zei de Keubers, zegt er wieveel is 1 en 1? Ik zeg, dat is 5. Dat is fout, zegt er. Tel eens op de vingers. Ik zeg, 1 en 1 is 5. Daar zit er wit, zit er. Wat is zwaarder, een kilo veren of een kilo lood? Dan Keubers stikt de vinger op, ik zeg, meneer, en een kilo lood.
Ja, zegt hoe kom je daarbij? Zegt er, een kilo is een kilo. Ja, ik zeg, we gaan samen naar de Donderberg, heer. Die gaat voor het balkon staan op de eerste etage. Ik op de 12e. En dan laat ik eerst de kilo ver, doet het uitvallen en dan de kilo lood. Ja, zeg, en toen leerde ik ook een meisje kennen, zeg, dat was het, hè. Ik zal ik vertellen, mensen. Oh, we gingen samen wandelen, zeg. Dan zat aan de beer op zijn kusje. Dan zei het meisje, zeg ik tegen het meisje, wat zijn die en door nou zetten en ze kijken hoe het meeste graag steekt. Ik zeg, zal ik dat ook eens doen? Ja, dan moest ze zelf weer, want een velkje stopt dit voor mij. Nee, ik zeg, heb je getrouwd was Sean, hè, die eerste 14 dagen. Oh, wie direct ziek gemeld. En toen moest ik op controle. Hè. Zeg tegen de vrouw met zwaard, ik neem een beetje water van dicht met een beetje water van de hond en een beetje water van mijzelf. Hè. Kom bij de dokter, zegt er, keubels dood ik maar een zoet. Vang ik me goed gedaan. Hij kijkt, zegt er, buk ik maar en zegt er tegen mij. Hij kijkt me achter tussen het gebergte. Ik kost me niet meer inhooien. Ik moest er een laten winnen. Dan de hele bril beslagen. Lukt naar de keuken. Hoort het stekje met dat kromhuisje aan. Zegt de zusterdokter, wat gaat je er nu doen? Ja, zegt hij, gewoon even de ramen opzetten. Nee, houdt er het water nog gekeken en toen zei hij, het ziet niet goed met die keubels, en ik hou niet van rug, hè. Ik kreeg nog een week, 14 dagen erbij voor de huwelijksuitbreiding, hè. Nee, maar dan zegt de keubels, het ziet niet goed met die. Ik zeg, en dokter, is het eigenlijk, ja, zegt hij, op zijn beestenziekte, zegt hij. Zeg, een beestenziekte, dokter, wie komt je daar bij je? Ja, zegt hij, u stinkt wie een varken, zegt hij. Zegt er, en daar bij, ik heb het water nog gekeken, zegt hij. De vrouw zegt er, van dicht is een verwachting. De hond vernucht is leuk. En dicht is mooi, maar werken ze. Nee, ik zeg, en zo loopt zo'n vrouwtje metgewaald. Die had met die kleine voetjes zo groot was hij. Dan zegt ze, dokter, zegt ze, iedere keer als het regen weer is en ik moet boete gaan lopen, zegt ze, heb ik zo'n pijn in dat bovenkruid, zegt ze. Tussen die bovenbeen, zegt ze, daar heb ik toch zoveel last van. Oh, zegt een dokter, gaat maar eens achter die gordijn en dan zullen we ons even kijken. Vangt de dokter die kijken en zegt ze, mevrouw, je krijgt het zalven, dan is dat over. Achter 14 dagen, als je dat weer hebt, komt je maar terug. Van het woord weer regen, weer, het vrouwtje was weer doorgelopen. En loopt maar terug naar de dokter, en zegt de dokter, gaat maar achter die gordijn, we zullen er eens kijken. Van de vrouwtje gaat achter de gordijn, die dokter die kijkt, zegt er tegen de zuster, dood me eens een scheer. Die zuster die geeft die scheer en de dokter houdt 10 minuten geduurd met het knippen, denkt die zuster, wat zal het toch een doorzien. Zo zegt de dokter, nu kunt je weer gaan, nu zult je er wel geen last meer van hebben. Zegt die zuster tegen de dokter, zegt, wat heb je toch gedaan met dat mens? Ja, zegt de Loes, die heb een stuk van de laarzen afgedaan. Oh, je zaken ook zo'n vrouwtje gezien zitten. Nee, maar ik zeg, ik heb me nog een hondje gekocht, zet er zo'n grote een in. Buiten ons met naar de Maas gegaan, dan heb ik een stek in dat water. Je gooit een hondje en loopt boven over dat water. Snijdt zich de stek en dan komt terug. Ik denk, zal dat hond heilig zijn? Ik liep naar de buurman die wat neven me woonde en ik zeg, buurman zo en zo. Ja, zegt er, dat geloof ik niet. De buurman met mij naar het water her. Ik gooi die kluppel in dat water en hond loopt over dat water, komt weer terug met die kluppel. Dan zegt er, ik weet een dokter, zegt er, hier naast de marsman, zegt er, hij weet wat een dokter mankeert. Maar volgens mij is de heilig, zegt er.
Ik nou, mag meneer. Ik zeg, mag, maar de dokter loopt zo over het water. Daar wil ik zeer zeggen. Nee, met Kiki, gooi de kluppel in dat water. De hond over het water komt terug. Zeg, mag, maar doet dat nog eens. Van je gooit het nog eens gedaan. Zeg, mag, maar ik weet al wat het is, zegt de kurbis. Zeg, en dokter, ja, zegt de hond kan niet zwemmen, zeg. Ik zeg, in de heur heb ik geleerd in een advertentie, en niet slechter. Er was een kilo speklap kreeg ze in blootworst gratis. Ik de fiets op naar heur, heer. Ik zeg tegen de slechter door, een kilo speklap. Ja, zegt er, ja, maar ik heb geen blootworst meer. En ze hebben steeds ook in het programma, zolang de voorraad strekt. 45 dagen nog hij de olifantenvlees in blik zit. Ik de fiets op naar heur, de blik gehaald. Komt toe, dus ik vroeg, maak je lied klaar, want anders werd het gries. Van die maakt die blik op, ik kijk erin, is dat blik leeg, zeg. Ik druk naar heur, ik zeg tegen de slechte buiten de schoenen, zeg, dat blik is leeg. Ja, dat de keubels hebben ze allebei gehad, zeg nog. Toen hebben ze naar het gaat gehad, zeg. Nee, ik zeg, want voor me toe zelf een boerderie, hè, en ja, en de tijd, houd je ook van die speenvarkens, wat komt in de mensen, komt door een speenvarkensje halen, hè. En dan zei hij tegen mijn vader, wat mocht het? Ik zei, heb je wat, geen probleem, ik mocht dat maar even sluit zich dat big kind. Dus hij staat in de mond, huft hem op, en dat beest, dat ging te keer, zal ik je vertellen, hè. En zei hij tegen de man, 8 kilo, zei hij. Daar klopt niks van. En dat dan, zei hij, snijdt er zich een andere verkje. Die staat in de mond, de huft hem op, zet er 6 kilo. Dan zit hij met zijn geluk, ja, zit er normaal weet moeder dat, zegt er. Maar ja, man, die zal wel binnen zien. Dan zegt er, de keubels kan eens kijken, zegt er, of moeder binnen is. Want normaal wordt die altijd. Vang ik gewoon naar binnen, ik zeg, moeder, je moet even geen tijd, zegt ze. Zeg, vader, die heeft geen tijd. Ja, wat is die dan door? Ik zeg, die is op het moment de bekker aan het borgen. Nee, ik zeg, vroeg aan, hè. Ja, de prins Bernhard, die werd ook al geen oorjaar, 85 jaar. En ik had zo niet zo uitgewaald van dat er niet leert, kind, maar ik kind het toch wel. En dan heb ik nog met prins Willem-Alexander heb ik nog een vergadering gehad met het hoogheer. Daarna zijn we samen gaan eten. Ik zou zeggen, we hebben nou samen voor ons dan een diner besteld, alleen de prins wil geen anders zijn. Die wil gans hebben daar. Fijn over voor een half uur gezeten, over allemaal een eten, alleen de prins houdt nog niks aan. Zet er tegenover en over zegt er, hoe blijft die ganse kuntraan, zegt de kuntranen. Oh, dan een half uur gewacht en dan gaat er naar de keuken en dan ziet er door een sneeuwstorm met die hoorn onder de armen, die sneeuw, dat die geen ganzen meer hebben. Dan houden die hoorn de snavel plat en dan hebben die toch ganzen. Ja, dan staat er door die bieltje en door de hoorn. En iedere keer als die hoorn de nek uitstrekt, die slaat op die de kop terug. Dan zei de prins, dat moet anders doen, dan snapt zich die hoornganzen. Dus onder de arm, stikt hem 2 vingers in het achterstuk. Die hoorn die stikt de nek uit en klaats de kop ervan in. En dan zei ik, oh, dit is slecht. Dan zei degene wat achter in het ding stinkt, dan zei wie heb je dat geleerd, zei hij. Ja, zei hij, dat doe niet 2 keer in de week en ze hopen die sliepen maar door. Nee, ik zeg een keer, man, daar hebben ze ook de boerderie verkocht, hè. Komt daar in de mensen tot die koopjo's aan de deur, hè. Komt er de mensen zeggen, prachtige boerderie, zegt er, allemaal het vederhoeden meer, die kalfjes en die kuutjes, zegt er, geweldig, zegt er. Zegt er, die wil ik wel kopen. Ja, ik zeg, dat is één nadeel, hè. Ik zeg, er zitten wel veel wespen hier. Oh, zitten er bij zo zoer, zegt er, hop, neer, zegt er, ga neer, zegt er. Ja, ik zeg, die doet niks. Zeg, ik ben niet vanavond naakt aan de boom toe, morgen vroeg en als ik 1 wesp gestoken heeft, tussen de boerderie voor niks.
Fängt där världen då en smal kom vi ständ och bo där det inte så halvt på andra dinkar. I den bussen i våren rikvid. I sig över det till Västbygesaken näsäter det Västbysäter. Men det kallt och vart för många och vifkas kommer drinkesäter, där är det kvar. Beste mensen, voor mij is dit de eerste keer hier. Ik heb alleen nog een huisje gekocht, daar wil ik u dan even laten kijken. Ik ben op de marktleer geweest. Ik heb me daar een huisje voor geschreven, hier zit er zo'n ding, dat is toch het praktisch. Ik zeg, nou joh, zeg, dat hebben ze op de boeken nog niet staan. En wat moet dat, ik heb nog een ander. Gij zegt, wat doe ik van zo gaat dan in? Ja, ik zeg dat hij vroeger moest in de wijkplaats ook, dat doe ik ook zo goed. Zeg, ik heb nog geen ander, zeg. Zeg, wat dacht ze dat van zo gaat? Ja, ik zeg, hoe zonder zo, dat is niks waard, hè. Nee, moment, zeg dan. Zeg, wat doe je van zo gaat dan, zeg, dan is de keuken op een lijk. Ja, ik zeg, dat hebben ze daarachter aan het sporttrein ook liggen, dat staat nog niet. Moment, zeg er. Ik zal de eerste plaat die ooit te zien, maar nu heb ik het verscheurd, ik niet meer. Zeg er, dit is de huiskamer, zeg er. Dit is de wc. Dit is de slaapkamer. En dit is de keuken zitten. Ja, maar ik zeg, Loes zie ik zeg, ik heb ook nog een schoonwoner, die heeft dan geen slaapkamer, die kan bij ons inwonen. Ook zeg, dan kunnen we stups land zat hier achter, dat is half genoeg. En daar heb ik ook aan gedacht zitten. Ja, ik heb het hier laatst, dat is zuur. Maar we willen niet toch wat kijken, dit is dan het huisje. Beste mensen, dit was het dan voor mij. Ik hoop het volgend jaar nog een keer terug te komen, maar dat hoef ik nog wel overleggen. Ik wens u allemaal zo'n kamer van zaak. Ik zeg graag. Beste keubels met de tjuren wil dat nog niet zo erg, hè? Nou, ik denk als ze dan flink aantrekken dat papiertje, dan moet dat best gaan. Schoon dat ze hier bij ons op deze Bontje avondclub zullen zitten. Het eigen talent moet eigen doen, dat is eigenlijk is er niks schoner. Bedankt dat u hier bij ons was. Keubels, heel hartelijk bedankt. Buitenlands voor Keubels.